Intro, het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Gasten, het is dus zeg maar heel extreem lang geleden dat ik een YouTube video gemaakt heb. Ik ben het ondertussen nog niet meer gewend, maar goed zwart. Ben ik dus druk bezig met van alles en nog wat. Daar en dit ook schoenen aan het schilderen. Hier, ja, E30 aan het verder schilderen. Toen hier airbrushen. Toen hier staat er nog een tafel voor te schilderen. We zijn alles niet stellen. Maar, wat heb ik dus ja, in een airbrush, dat is mijn eerste werkje daarmee. Wat ik het doen zei. Oei, ik heb een knop geduwd alweer. Ja, dat is dus mijn eerste airbrush werkje. Oh ja, het is wat dat is. Maar kun ik er hier zeggen? Wat heb ik hier gekocht? Buc Assault. Oh ja. Dat is zo tussen wat zin, met zot, je moet dat zot in doen en als er toen een vliegen zit, moet je dan weer skiën, heb je vliegen en die vliegen zo met snaar zijn. Ik zei, dat is, ik heb het eerst eens voor een YouTube video mee te maken. En ja, vliegen en muggen en koppen en allemaal, eraan. We gaan daar een keer unboxen, nee, ja, dat is een Amerikaans product, die nu een beetje aan het overwaaien is al hier. Dus dat is allemaal in tingels en mijn tingels is niet altijd très bien of very good, hoe dat je wil zeggen. We gaan daar een keer unboxen, nee. Hallo, salut! Ja, we gaan hier een keer al die marchandizen, dat is hier zo voor een beetje te doppen en te doen aan dat airbrush skelet hier. Ik heb dat ook al vernest ondertussen hier met zo'n mussel. Voilà, zijn wij hier een beetje plat gemaakt, kan je nog een keer een mes of een schaar halen voordat die rut halen, nee. Maar ja, het is echt magnifiek eigenlijk, we moeten daar een bekijken van dicht te gasten. Ja, voor vliegen en kijk en hier kan je dat ook even bekijken. Er zit hier zo'n heel briefje in dat je kunt uitplooien en al. En ja, kom, dat is hier de max. We gaan het hier een keer voorlezen. He. Salt viewing window. Lift cap. Pour salt. Tante shots. Pop-up site indicates ready to fire. Ah ja, gereed voor te schieten is hè. Ja, al te moeilijk uit die zin he. En dat zo 3 meter verre moet schieten. Ja, als dat waar is, dat allemaal moeten testen he. Wat staat er hier allemaal op? Ja, oh ja. Mag ik het er open doen? Mag ik het erop weten? Jebla. Ik zei aan rond met die vliegenmappers en die elektrische vliegenmappers, die batterijen zijn toen plat en wat. Vertel toch. Het is ook een twadde. Jebla. Kijk, dat zijn hier dus 2 stickertjes. Ja, vond het was een hand te plakken zeker stond. Ja. Dat is hier rommel. Hopla. Moet te maken dat je dan niet in mijn vingers niet wat he. Daarmee moet nog naar het spoed. En hier nog een reddertje zijn. Ja, hij had ook nog een luchtje. Voor zo, ja, we kunnen hem uithouden in normaal. Ja, kijk de keer hier zeg. Hé, had dat niet de pup is zeg. Pieuw pieuw. Ja, had toen eigenlijk ook nog een luchtje voor hier aan te hangen. Zoals hij het, een lasertje voor te meten. Dus wat staat er hier op? Warning. Hola, warning. Dat is meestal gevaarlijk, gasten. Treat gun as loaded firearm at all times. Ja, dat verstaat me niet, hè. Maar dat hun eraf trekken. Ja, warning. We doen niet mee met warning. For adults only. Ah, we gaan er al mee schieten. Dat is ideaal, hè. Dan moeten we ook een beetje met zitten. Ja, bij ja, i. En dat tjoepje hier, ja, dat zit hierin, hè. Ja, dat is ook nog weer een straf. Het mekpuntje, het zit hierin, maar ja. Of dan moet je dat eruit schuiven op een manier of zo, ja, hou zwart. Dat je dat een beetje het goed gevoel zal zijn, hè. En hier toont die klep open, en hier, ja, eigenlijk blijkbaar hun keuzot moet je daarin doen. Maar ja, kijk, ik al zitten pijzen, als ik dat mee aan huis ga skiën, het gaat overal zot rondvliegen, hè. Ja, en dat was ook nog wat, dat was hier de veiligheid. Ja, dat je zoals hij niet skiet wanneer je niet moet skiën. Oei, ik ken nu wat gedaan. Nou ja, wow. Don't shoot in your face or eyes. Dus ze mogen niet in je ogen skiën. En niet in je face or je nou zegt hij, ja. Dat ze dat hier een keer in het Vlaams maken is, hè. Dus, hier, ons briefje. We gaan dat hier een keer voorzichtig afprutsen, nee. Hopla. Kijk ze, spray patroon. Dus het patroon, ja, dat is natuurlijk een inch sniper deadly unforgiven. Ja, zie je dat een beetje? Ik ook, gun gratje, hola, een brief. Post. Congratulations, new Buc Assault owner. Now you have the power to eradicate those pesky houseflies with your new Buc Assault. It wants you to know that this product does
Regun skill. Ah, je moet dus, als ik het goed versta, een beetje skills in voor dat mee te kunnen werken. Ja, we hebben er wel in gasten, ja. You need to awaken your primal hunting abilities. Dat weet ik niet wat dat nou wil zeggen, hè. You must be patient. Je moet geduld zijn. Patience. En don't get frustrated. Je moet niet te nerveus komen. Chill, gasten, chill. Je moet allemaal chill aanpakken. Hey, build some targets for yourself with a sheet of tin foil and a marker. Practices makes perfect. Dus je zegt dat we eerst moeten oefenen op een doel dat we zelf gemaakt hebben. Ik zal voor eerst keer schieten op de vliegen en de kom. Minder genoeg. Also, sand and dirt will destroy your gun. And your warranty. Dus de garantie en je geweer gaat kapot als je er zand en aarde in smit. Dus alleen maar zotte mensen. Het hoe oorde. Of ze zijn garantie kwijt. You have been warned. Als je iets zegt, ja, ik zei je zit waarschuwd. If you have any questions or issues, please call Lorenzo's hotline. Aan het telefoonnummer ook. Zo beter ik het telefoneren hier voor de YouTube video. Hallo, het is hier Arne van West-Vlaanderen. Nee. Dan trek ik zeggen, ah ja, yes. Or we moeten een e-mail sturen. You are also covered by, 90 dagen garantie. Ik kom er moe van al die dingen hier en hier van heel Londen. Shoot them dead, my friend Lorenzo. Dus Lorenzo heeft die geweer hier gemaakt voor mij. Maar ik weet niet, ja, het zou er niets meer in zitten, zeker. Pees, kijk toch, ja. Nee, ja. Kijk, ik pees zou nou een zakje zoet meegeven. Maar ja, ben in zee. Vergeet het. Ja, oh ja, dat is een machtig spel, hè. Natuurlijk weet ik niet, als dat vrij veel deuter van zou zijn. Als ik dat nu zo kan testen, hun, zonder dat er dat... Ja, de veilig moet nog afleggen. Ja, godverdikke, dat wordt nog wel kabaal, hè, gasten. Ik weet het nu niet te vliegen als ze het wit zijn van het zoet of van de patat aan het roeren. Ik vind het dat ik hem moet testen voor de YouTube video ook, hè. En dan zo een eerste keer in je oog of zo, ja, hou zwart. We gaan dat een keer testen. Yo gasten, dus weet je er al allemaal dat ik ponies heb. En bij de ponies, dat zit er in een stal. Ik weet niet of je hier ons niet passeert, maar er zitten er enorm veel vliegen. En kijk ik hier zeg, Cowboy Arne, ja hier kan ze de nooit aan doen. Ja, de nooit met een open doen eraan, hé. Hela, dat is de puppy, hupla. Cowboy Arne, hier kan ze de nooit aan doen. Ze gewerpen, en god voor het zou nog vliegen heb. Het zou een vliegen heb de geweer, hè, dan nog weer. Hier is een beetje zot, ah ja, hun keuzot stond er heb. Ja, de klep open en we gaan er een beetje zot in gieten. Nee, ja, dat zal wel het juiste zot zijn zeer. Maar we gaan dat van dicht toe gaan, gasten. Allee, de wij is zoveel met stof, kan je dat hier in strooi geleid. Het stond ook even dat we er geen dingen mogen in doen, hè. Maar ja, olfel, kijk. Ik weet niet of je dat al kan zien, kan het niet meer een testkevel. Olfel. En nu moet mijn vliegen zien te vinden, nee. Ja, het moment dat een beetje in het camerabeeld is ook. Maar ja, het is nu, hè, gasten. Ja, ik kan hier moeilijk de camera vast doen en me rondpoefen en het rond hier ook niet. Ja, ik ga misschien ook in mijn geweer in lijn. Ja, en nu de veiligheid af, want moet ik gaan skieten wat, hè. Zet je nu wel even vliegen, hè, maar ik wil er wel een keer mee skieten, gasten. Oh! Oh ja, nee, moet je niet naar je onder skieten, hè. Ja, een vliegen. Maar ja, dat zou ik leren spelen, jongen. Je moet daar een keer achter mij. Wat is dat hier nu? Oh! Allee! Het is een wespen, ah! Oh ja, een wespen kunnen we dus misschien wel afschieten. Nee, ik dan nu gezien als een komen er al wespen aan mijn geweer, hè. Alex! Ga ik gaan zitten in beeld, die mensen? Nou, hoe ik er op de deur schieten. Hopla! Hey, kijk die vliegen uit, zot! Moet kijken naar de camera, hè. Ik weet niet of je het gaat zien, hè. 1, 2... Oh ja, de veiligheid in de hand. 1, 2, 3... Hela, dat is chic, hè. Dat is de puppies, hè. Maar ja, nu wil ik wel een keer op een echte vliegen skieten ook, hè. Hela! U zit vlieg hier, maar moet dat niet in de camera skieten ook, hè. Allee, verdomme, ze zijn zo weer weg. Hé, gast, ik kan me daarmee amuseren, hè. Want ik weet niet of je dat weet, maar ik ga dus ook weer gaan kamperen, hè. En... Ja, kijk je een gerakt, maar ze is er niet aan. Nog een keer, hier. Nul kaart.
Hey, dat is de Max wel, gasten. Ik ga daar ook een video mee maken met de GoPro. Ik ga dat wel, het was net kan zetten in een GoPro. Oei, mijn klappen en niet ooit toe. Met een GoPro hierop zetten en toen filmen voor jullie. Wat ik dus ging zeggen is, ja, ik ga weer gaan kamperen van de zomer. En ik ga dat spel mee pakken en de tenten. Poef, poef, poef. Ah ja, van nee is het hier. Maar we gaan dus nog een beetje naar mijn zeer, niet? Cowboyarne. Waar zitten ze hier? Ja, een wespenlaak ook komen wij dan mee. Kom, kom, kom. Kom maar op, je gasten. Yeah! Hier een wespen, hola, en strooi. Maar gasten, nee, even serieus, bij aan mijn probleem zitten. Dat, en een strooi hier, dat ze er een wespennest aan het maken zijn, daarin. Want het is eigenlijk heel het bewegingen van wespen. Nu ja, het is opgelost nu, maar zo los hier. Misschien zo af, wat is dat? Hier zijn we, zoals dat kleintjes hier, en hier kan je een groter doel weten. Hier, maar die wespen mogen hier nooit worden. Oh! Ja, het wordt zo snel als het worden, mensen. Maar maak dat ik nog niet stak ben van die wesp. Het zou toch in orde gaan. Dat ze zit daarin dat strooi. Kom hier. Oh, een wesp kun je niet echt doen daarmee. Ah! Voilà! Die wesp kwam je afvoelen, gast. Voilà! Gewoon moeten vluchten naar buiten, bezig. Ja, ze is er niet aan, maar ze heeft ons zo gevoeld. Het was wel een beetje in paniek en ik ook bezig. Waar is ze dan? Ja, gasten, kijk hier tast het liggen in mijn broek, hè. Oei. Bij je zat gewoon kleine vliesjes en koppeltjes en de westen dat ik ze laten vliegen. Hier zijn, dat is nog klein zijn. Dan de Jari, maar kan je zo niet mee gaan, hè? Hela, we gaan die bazaar hier winnen. Dus gasten, eventjes achter de paniekaanval van de wespen die me hier bij aan heb gegeten hadden, maar ik kan er wel jongen, ik zou je er nog niet te veel mee in, ik kan wel bij aan de vluchtjes liggen weer, maar goed zwart, bij hen benauwd, je ziet wel, laat ik zeggen, maar dat we nog filmpjes mee maken en doen, maar nu, het filmpje is alweer lang genoeg, spijtig genoeg had ik er moeten laten. Stefan, bedankt voor het kijken, achter zo'n lange tijd nog, ik kan aan mijn gezicht vrieren, en ik zou zeggen, tot de volgende keer, salut!